de psychologie is het een bekend fenomeen dat mensen geloven dat grote gevolgen ook grote oorzaken moeten hebben. Vandaar dat bij de moord op John F. Kennedy of Pim Fortuyn veel mensen in een complot geloven. Want zo'n ingrijpende, wereldomvattende gebeurtenis kan immers niet veroorzaakt zijn door een loser of een gek. Goedenavond, welkom bij het programma dat onderzoekt, ontmaskert, aanklaagt, verdedigt en vanavond antwoord wil geven op de moeilijke vraag of de dood van de 23-jarige Mariska Mast op het eilandje Roatan bij Honduras nu veroorzaakt is door moord of toch het gevolg is van een simpel ongeluk. Volgens justitie in het Midden-Amerikaanse land was het vanaf het begin moord. Maar de twee verdachten houden vol dat het om een tragisch ongeluk ging en dat ze alles hebben gedaan om de onderwijzeres uit Horen het leven te redden. In de vorige uitzending lieten we zien dat de uitkomsten van de forensische onderzoeken zeer discutabel en gebrekkig zijn. De aanklagers van toeten nog blazen weten en dat bepaalde belastende omstandigheden makkelijk ontzenuwd konden worden. Daar staat tegenover dat hoofdverdachte Dan Ross uit Honduras is gevlucht zonder zijn proces af te wachten. En dat slachtoffer Mariska Mast er na een nachtje in zijn appartement uitzag alsof ze zwaar was gemolesteerd. In het slotdeel van de meest internationale reportage die we ooit maakten voelen we in Honduras medeverdachte Jesu Han aan de tand. En sporen we in Australië de voortvluchtige duikinstructeur Dan Ross op. Maar dat ging niet bepaald zonder slag of stoot. Is de dood van Mariska Mast gevolg van een grote oorzaak, moord, of het tragische resultaat van een kleine val? Vanavond ons antwoord. San Pedro Sula, een industriestad in het noordwesten van Honduras, een van de armste landen in Midden-Amerika, dat ligt ingeklemd tussen Guatemala en Nicaragua. In de stad San Pedro Sula telt een gewaarschuwd mens voor twee, want geweld is hier aan de orde van de dag. Het heeft het hoogste misdaadcijfer van heel Honduras. In deze stad met 1,5 miljoen mensen vallen gemiddeld meer dan 1700 doden per jaar als gevolg van geweld. Ter vergelijking, dat is maar liefst 60 keer zoveel als in Amsterdam. Wij hebben hier in Honduras inmiddels veel betrokkenen gesproken en alle belangrijke locaties uit het dossier onder de loep genomen. Hoe is Mariska, die in de zomer van 2008 een rondreis door Zuid-Amerika maakte, overleden? Was het een misdrijf, zoals de autoriteiten zeggen? Of gaat het om een tragisch ongeluk, zoals de verdachten claimen? Hoofdverdachte Dan Ross is nog steeds voortvluchtig. Maar medeverdachte Jesu Han zit hier in San Pedro Sula in voorlopige hechtenis in afwachting van haar proces. Ze is onder huisarrest geplaatst in een Koreaanse kerk. Naarmate ons onderzoek vordert, heeft Peter steeds meer het gevoel dat Jesu slachtoffer is van de situatie. Dat puur en alleen haar aanwezigheid op de plaats delict haar voor de Hondurese autoriteiten tot schuldige heeft gebombardeerd. Het is in de onderzoeken echter volstrekt onduidelijk gebleven wat haar motief moet zijn geweest. En erger nog, justitie en politie lijken zich daarover totaal niet te bekommeren. Wat voor jonge vrouw is Jesu? De Koreaanse worden de mensen die haar kennen omschreven als een timide preutsmeisje. Maar door de autoriteiten en de nabestaanden van Mariska wordt juist een beeld opgeworpen van een geraffineerde vrouw die zeker in staat is om deel te nemen in een moordcomplot. Hallo. Hi. My name is Peter. Peter. Hi, I'm Casey. How are you? Hi, de jonge vrouw die ons begroet lijkt bedeesd en nogal timide. Met een soort onderdanigheid die zich misschien het beste laat omschrijven als typisch Aziatische beleefdheid leidt Jesu ons rond in de Koreaanse kerk die nu al zo lang haar gevangenis is. Jesu staat onder streng toezicht. Ze mag het terrein van de kerk niet verlaten. Twee uur lang neemt ze ons mee terug naar die fatale nacht in augustus 2008.
De avond die begon met een gezellige borrel in een bar op het duikeiland Roatan, waar de Nederlandse Mariska met duikvrienden haar laatste avond op het eiland viert. En waar ook duikinstructeur Dan Ross en Jisoo zelf van de partij zijn. In de gemeenschapsruimte van de kerk staat Jisoo ons uitgebreid te woord. How well did you know Mariska? Yeah. I met her just before she died. Okay, that was the first time. Yes. And did you talk to her? Yeah, for about like 2 or 3 minutes. Well, I was in the bar and Mariska and her friends and Dan. And did Dan had more girlfriends with him? Well, I lived with him for 1 week from 15th of August to 22nd. And like before Mariska, he took another girl who I met and Dan met in dive shop. So it's pretty normal for Dan to bring a girl to the house. Mariska came along with Dan that night. Did you think they were going to be intimate that night? I don't know. It might be or it might not. It's not my business. What was the reason that she was coming with him, do you think? Well, it's a really hard question for me because I don't, you know, get any interest in them. And it's totally not my business. No, of course, but so. On the other hand, you're not stupid. And but I don't want to give my side of opinion because that's how I got dragged in this situation. Do you understand my situation? So I try not to give my opinion. I tell what I saw and what I heard. Het gesprek komt op het moment dat Jisoo die nacht iets voor 3 uur wakker wordt omdat ze geluid hoort en naar de badkamer loopt, waar ze haar huisgenoot Dan ziet wachten. Mariska is volgens Dan op het toilet. And did you hear any noise? It was like tumbling. Is it tumbling, right? I don't know. Like, and I thought she was drunk, because I heard before, like when we went to the party and like people like a little bit fell down or something. So I thought she was falling. But did you or Dan say anything at that moment? So Mariska, are you all right, or is everything okay? I don't remember. I probably asked her. It's really a long time ago, so probably said or probably not. Did Dan say anything to you? Dan? I don't remember either. No. So Mariska opened the door. And then as soon as I opened the door, she just fell down like this. Like without arm position. And I didn't see anything like that before. Well, one time probably, I don't know. It's like, you know, just just straight body, not even kneel down. I was like so shocked. So I didn't have even any second to hold her. And when I just blinked my eyes and she was just right in front of my toe, I thought like, oh my gosh, my toe would be broken or something. And did Mariska say anything when she opened the door? No, it was not even that long. It was just really short, like, it just 1 second. And how was Mariska dressed at that moment? I don't remember. It might be short things, or it might be the underwear. I don't remember that part. But she was dressed, yes, I think. Yes, not totally naked, no. No? No, that was sure, yeah. And when she opened the door, did you already see something strange? Was she, for instance, wounded, injured? No, not at that moment, no. Because you said she was maybe tumbling in the bathroom. So was there any sign of that? No, not bleeding, like, no. Pas als Dan Mariska omdraait na haar val, zien ze dat ze gewond is. So she had a wound above her eye.
near her eyebrow. Yeah. And it was not bleeding heavily? No, not heavily. If it was really, really heavy, it would be my, you know, impression and my memory, but... And what did Mariska say? Well, she goes like, oh, I feel so stupid. And we goes like, you know, we comforted her. Well, it was not stupid at all. And you are really, really lucky, because I thought she might like die or something, because it was really hard pain. And after Mariska get a little bit more comforted, I ran into the bathroom, which was my purpose. Yeah. And I saw the feces, is it right? Feces was in the toilet. In the toilet. In the toilet. And I tried to flush, because it was disgusting. So I tried to flush, but it didn't work. So I thought, oh, it would be one of the reason of the noise. And she probably tried to fix it or like, you know, push it a little bit harder. Yeah. So I saw the line was broken, so I just tied it and I fixed it. And then I did my business in the bathroom. Okay, and what happened after that? Well, after that, Dan said he can handle the situation. And okay, I go to bed. I was sleepy, so I went to bed. And I slept. Didn't you consider at that moment, because of the injuries, to go to a doctor, to see a doctor, or to go to the hospital? Yeah, I wanted to. And I asked Dan, how about take her to the hospital? And Dan goes, oh, there is no taxi and there is no hospital open. And, well, he's an instructor and I am a trainee. And I kind of, you know, well, listen to what he say. And geduldig en bijna opgelucht beantwoordt Jisoo alle vragen en vertelt ze nauwgezet wat ze aantrof toen ze om 6 uur die ochtend werd wakker geschreeuwd door Dan, naar zijn kamer rende en daar Mariska op bed zag. Jisoo Han vertelt ons nauwgezet wat ze aantrof toen ze in augustus 2008 om 6 uur die ochtend hulpgeroep hoorde van haar huisgenoot Dan en op zijn bed de Nederlandse Mariska Mast zag die kort daarna zou overlijden. I saw Mariska naked like that and then she breathed like like this and it's really weird breathing and there was a like puke on the pot next to the bed. Yeah. And that was it. Yeah. And what did Dan say like, about her condition, about her situation? He goes like, he took her to the bedroom and he woke up her like every 20 minutes, he said, like, Mariska, Mariska. And then she started to puke. Yeah, that's what basically he said. He spoke really, really fast. Cause he so was he woke her up every 20 minutes night after 3 o'clock. That's what he said. Yeah. Daarmee heeft Dan een traditionele EHBO-regel toegepast. Een flauwgevallen slachtoffer in de gaten houden. Toen de situatie 's morgens vroeg echt verslechterde, riep hij om hulp en gingen ze naar het ziekenhuis. I had a hope, because I knew she was not breathing anymore, mm-hmm. But at that moment, sure, she was healthy, and she was breathing, and she was laughing last night, so... Mm. And at that moment still, you know, we had a hope, and we believe the hospital can, you know, make her alive. Wat de Hondurese justitie en ook de familie van Mariska altijd verdacht hebben gevonden, is dat Jisoo en Dan niet bij het ziekenhuis hebben gewacht nadat zij Mariska daar hadden binnengebracht. Who took the decision to leave the hospital? First of all, the next door guy who was driving the truck, he said he's going back home. So Dan said, oh, okay, let's go back and let the dive shop know, and blah. Yeah,
And so, okay, I was following them, so I just did. Do you think that's normal when you just brought a girl into the hospital who was dying at the moment to leave after 15 minutes or 20 minutes, half an hour, and not knowing how she is at that moment? I don't know. It was for a situation. I was young, well, I'm still young. Mm. I was probably stupid, and I just followed what Dan did. Did he have an explanation for what happened? Not. Did he say, well, this is caused by alcohol or anything else? He had no explanation at all? No. He wasn't even speculating what happened? He was saying something, but nothing really, really impressed, not impressing. Mm-hmm. I didn't dare to ask because, you know, there is a little bit of language barrier between mm-hmm. Dan and me. And then Dan is my instructor, and in our country, it's kind of culture that we kind of, how to say, respect the, mm-hmm. the teacher and the instructor. So deep in my side, you know, I feel like, you know, it's kind of rude to ask the question to somebody who is in that kind of situation. You were not thinking he was responsible for what happened that night? I don't know. No. Probably so, probably yes. Probably not. I have no idea what happened. I really have no idea what happened that night. That's what I want to know, and that's what I want you probably can find out. Mm-hmm. Really, that's what probably all my dive shop member probably wanted to know. What happened that night? I wish Mariska was alive and she could tell. Dan en Yizhu zouden pas later die ochtend in de duikschool hebben gehoord dat Mariska direct na binnenkomst in het ziekenhuis was overleden. And what was his reaction? Shocked. And I was shocked as well. Mm. Did he say anything? I don't remember that. But sure, he was really, really deep sorrow, and he went to the beach, went down to the beach and like sit down there and like goes like this. And I sat next to him and, oh, that's not your fault. And, you know, I had a guilty as well because, you know, we tried to help. I think Dan has a guilty as well because I still think if we took her to the hospital a little bit earlier, or there is a, I don't know, it might be just 1 second. Okay. We could help her. We could save her. You feel guilty about this? Sure. It's now 2 years later. You are in prison and Dan is not. What's your opinion about that now? Well, it's hard. It's hard. You can be honest about it. You have to be honest about it. I don't know. I can say it's not fair. If I were in your situation, I would be mad. Yeah. Are you? Sure. But what I can do if I hate him and if I'm mad about him, what I can do? I cannot hit him or something. Does he give you any support right now in emails or phone calls or? No. Did he ever ask, can I help you? Can I pay your lawyer? Can I do anything? No. What do you think of that? Well, you're too polite. You're too friendly. Probably so.
If he did, I would really appreciate it, but he didn't, so... Do you think he deserves what you are doing right now? Well, it's not for him. No, what it's because of him. It's because of him, yes. It's because of him, yeah, but... Yeah. It can happen. It's like car accident. Hmm. So... Is there anything in... Is there anything you didn't tell in your story? Is there anything Dan said to you, Dan asked you or not to mention or things like that? No. This is your complete story, the truth, the whole truth? Yeah. Something I don't remember, mm-hmm. but I can remember whole small thing. Detail. And I, you know, whole that night, I was like... Are you innocent? Yes. Is dit nou de doortrapte vrouw die volgens de Hondurese justitie en politie een moord met Dan Ross heeft bekokstoofd? Of is zij het slachtoffer van een systeem dat op alle fronten heeft gefaald? En nog los van de algemene indruk die ze geeft, als Jisoo ook maar iets wist van een door Dan gepleegd misdrijf, als ze iets had gezien, gehoord of gemerkt, dan had ze natuurlijk allang dat kunnen vertellen. Het had haar immers vrij kunnen pleiten. En bang voor wraak van Dan Ross hoeft ze hier in Honduras natuurlijk helemaal niet te zijn. Hij wordt immers gezocht. Dan heeft niets gedaan om Jisoo uit haar netelige positie te verlossen en houdt zich ergens aan de andere kant van de wereld muisstil. Waarom zou Jisoo dan nog zwijgen? Hey jongens, ik kan er een heel verhaal over houden, maar ik kan het in 3 woorden zeggen. Ik geloof haar. Ja. Ik denk dat zij de waarheid heeft verteld. Nou, absoluut. Zij is een onderdanig iemand die door haar cultuur heel erg gedienstig en dienstbaar wil zijn. En absoluut niet in staat is tot een soort conspiracy of helemaal niet. Jisoo komt op ons niet bepaald over als een werelds meisje. Ze reageerde verlegen en beschroomd op het feit dat Mariska die nacht bij Dan in bed sliep. Ja, maar je merkte ook op het moment dat ik ging vragen zo van... ja, maar wat was de bedoeling dan? Wat gingen ze dan doen? En hè, wat was de intentie? Dat ze daar ook heel besmuikt op reageert. Hè, van, ja, daar kan ze eigenlijk niet over praten. En nou ja, dat is geen toneel volgens mij. Ja, want we ligt in Australië nu, hè? Ja, ik zou wel eens willen weten hoe die Dan hier tegenaan kijkt. Hoe die dat nou eigenlijk ziet, dat hij iemand op deze manier ervoor op laat draaien. Terwijl hij degene... Als er iemand verantwoordelijk is, dan is hij het. Het is enkele maanden na onze reis naar Honduras als we van onze contacten in Australië bericht krijgen dat Dan Ross mogelijk is gesignaleerd in een plaats vlak bij de stad Perth. Het gaat om het historische havenstadje Fremantle aan de westkust van Australië. Een plek waar ook wordt gedoken. Mogelijk heeft Dan hier als duikinstructeur werk gevonden. Sinds Dan een week na de dood van Mariska uit Honduras vluchtte, is hij spoorloos. Hij wordt wereldwijd gezocht door Interpol met het verzoek tot aanhouding en directe uitlevering. Maar niemand heeft hem gezien of iets van hem gehoord. Wat Dan niet weet, is dat wij in het geheim al maanden bezig zijn om hem te traceren. Na een intensieve speurtocht wisten we hem tijdens kerst 2009... al op deze videobeelden vast te leggen in zijn geboorteplaats Sydney aan de Australische oostkust. Maar enkele dagen later raakte ons observatieteam hem toch weer kwijt.
En 8 maanden na deze teleurstelling krijgen we nu dus bericht dat hij zich mogelijk ophoudt hier aan de westkust in de stad Perth. Perth ligt helemaal aan de andere kant van Australië, op bijna 4500 kilometer van Sydney, waar we hem eerder vonden. Een afstand vergelijkbaar met bijvoorbeeld Amsterdam-Jeruzalem. Naar verluidt woont hij in dit flatgebouw. Zal het ons dan toch lukken om de inmiddels 2 jaar voortvluchtige Dan Ross eindelijk te spreken te krijgen? We hebben in het hotel een afspraak met ons contact hier aan de westkust, de Australische privédetective Matt, die hier samen met een collega de afgelopen maanden ter plekke nader onderzoek voor ons heeft gedaan. Dan Ross blijkt niet meer in de flat in Perth te wonen en ook niet als duiker te werken. Net als de moed ons in de schoenen zakt, omdat de vogel opnieuw is gevlogen, komt Matt met goed nieuws. Hij heeft Dan Ross weer op camera vast weten te leggen en praat ons bij in de hotelkamer. He was in New South Wales, but moved over here. Okay, you're completely sure it's Dan Ross? Yeah, yeah. You can see from the film that facial features. Can we have a look? Sure. Do you have the impression that he's looking over his shoulder? Not at this time, but when he was at the residence, he was a bit suspect of all the cars in the street, because that's when I just found out his address. Dan Ross, inmiddels 31 jaar, en nu met een haardos, heeft hier in Perth, zo te zien in alle stilte, een nieuw leven opgebouwd. Dat terwijl de Hondurese autoriteiten naarstig naar hem op zoek zijn. En Jisoo al meer dan een jaar in voorlopige hechtenis zit zonder ooit iets van hem te horen. Nooit een bericht of steunbetuiging, laat staan dat hij juridische bijstand voor haar heeft geregeld. Dat zou hij makkelijk gekund hebben. Zijn zuster is immers advocaat in het Caribisch gebied. Maar nee, Dan deed niks. Ook Mariska's familie heeft hij nooit 1 letter laten horen. Een houding die hem in hun ogen alleen maar verdachter maakt. Want waarom zou je geen contact opnemen met de ouders van de vrouw die in je arm is gestorven en waarmee je in vliegende vaart achterin een pick-up naar een ziekenhuis bent gereden? Als Dan onschuldig is aan de moord, dan heeft hij zich in ieder geval wel schuldig gemaakt aan een ernstige vorm van onverschilligheid. Ongemoeid en betrekkelijk anoniem kan Ross hier desondanks aan de westkust van Australië genieten van zijn jonge gezinnetje. We gaan met ons Australische contact Matt op pad om met eigen ogen te zien waar Dan woont en wat de mogelijkheden zijn om hem aan te spreken. Dan woont in een van de meest rustige buurten van Perth. Hij heeft zijn flat in het centrum verruild voor een dure eensgezinswoning in de nette wijk Subiaco. Dat het gaat om de Dan Ross die we zoeken, leidt geen twijfel. It's pretty much opposite that van up here on the left. Ja. Yeah. Okay. That blue van? Yeah, a bit further up. See, 52. Yeah. Yeah. 52, and then it's number 3, so it's just up. Zijn 4-wheel drive staat voor de deur. Dezelfde auto als waar hij destijds in Sydney in reed. Een stukje verderop zinnen we op een plan van aanpak. Yeah, but still, it's strange that we find him somewhere. Then he might think, hey, these guys are following me, because how could they know that I'm right now here at this place? Oh, okay. But when we meet him at his home, that's more normal for him. And then, Gewoon aanbellen lijkt ons niet slim. Hij kan dan immers makkelijk de deur dichtgooien. We besluiten er een nachtje over te slapen. Het is de ochtend van 18 augustus. Onze privédetective Matt heeft Dan in het vizier bij een soort consultatiebureau in de stad. Hello.
Dan heeft ogenschijnlijk geen flauw vermoeden dat hij scherp door ons in de gaten wordt gehouden. Het leidt overigens geen enkele twijfel dat Dan drommels goed weet dat hij internationaal wordt gezocht. Op internet en via zijn voormalige Facebook-kennissen is daar veelvuldig over bericht. Het wachten is op een geschikt moment om hem aan te spreken. We willen voorkomen dat hij zich overvallen voelt en hopen op een rustige manier van hem te vernemen wat hij precies te vertellen heeft over zijn doen en laten die laatste fatale avond met Mariska. Waarom hij er vandoor is gegaan zonder een rechtszaak af te wachten. En waarom hij nooit iets heeft laten horen richting Mariska's familie en Jisoo Hang. Kortom, veel vragen en daarom zullen we ook niet met een draaiende camera op hem afstappen. Hi Chantel, we've just left the medical center. You just left, okay. Okay, we're heading in the direction of home. Terwijl Matt en onze cameraman Dan observeren en volgen, is Peter alvast naar zijn huis gegaan. We willen hem voor de deur aanspreken als hij thuis komt. Mogelijk kunnen we het gesprek dan binnen voortzetten. Yeah, he's still about 5 to 10 minutes away. Okay, we're standby. Okay, I'll give you a call. Yeah, he's just coming up the street now. Okay? Okay. So it's just over here. Daar is hij dan. Hoofdverdachte van de moord op Mariska Mast. Of, zoals hij zelf stelt, onschuldig slachtoffer van een falend rechtssysteem. Wat kan u ons vertellen? Peter, nice to meet you. Yeah. Is that the call? No, okay. I'm from the Dutch press. Right. I'm no, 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 no problem. Okay. No problem. Hey, why are you running away? Can you listen just for a minute? Absolutely not. Why not? Do you have something to hide? The can't we talk? Zegt deze reactie iets over zijn schuld? Of is het een paniekreactie van iemand die zich overvallen voelt en niet meer geconfronteerd wil worden met die akelige nachtmerrie uit Honduras? Reageert hij wellicht zo omdat hij plotseling na 2 jaar toch gevonden is en zijn verblijfplaats is ontdekt? En omdat hiermee nu ook bekend wordt wie die onopvallende man in die onopvallende wijk werkelijk is? Peter probeert hem te bellen, maar Dan is onbereikbaar en heeft zijn voicemail uitgezet. The mobile phone you are calling is currently not accepting incoming calls. Yeah. Yeah. He can receive text messages. Maybe I'm to send a text. Eens even kijken hoor dan. Mogelijk dat Dan alsnog een gesprek met ons wil, als hij begrijpt dat hij van ons niets te vrezen heeft en wij alleen maar met hem willen praten over de laatste uren van Mariska. Hij is nu toch gevonden. Terwijl Matt het huis van Dan blijft observeren, wachten wij in het hotel. Ja, dat lijkt me een beetje als verwacht, hè. Ja, kijk, weet je wat het punt is? Hij voelt zich natuurlijk toch overvallen. En hij ziet ons als een waarschijnlijk als een verlengstuk van de familie, van de politie. En denkt natuurlijk, wij komen om hem te nagelen of om de gevangenis in te stoppen. En nogmaals, als zijn vriendin er niks van weet, heb je natuurlijk ook zoiets van, oh jee. En dan gaat plots de telefoon. Hi Matt, it's Chantal. Yeah, fine. You just arrived. Onze privédetective Matt meldt dat Dan toch weer is thuisgekomen. Mogelijk is hij een beetje bekomen van de eerste schrik dat er plotseling Nederlandse verslaggevers bij hem op de stoep staan. We gaan nog een keer bij hem langs. Hij heeft geen bel, dus kloppen we aan.
We weten zeker dat Dan thuis is, maar hij reageert niet en houdt zich stil. Dan, can we please talk to you for a minute? Can you open the door? Ja. Ging nou open of dicht? Dicht. En dan gaan die andere twee ook dicht. Dan, can we please talk to you? Terwijl Dan alle luiken sluit, komt er een politieauto de straat in rijden. En dat komt ons eigenlijk wel goed uit. Hallo guys. Good afternoon. Hi guys. Dan staat sinds zijn vlucht via Interpol internationaal gesignaleerd. Honduras vraagt om zijn aanhouding en onmiddellijke uitlevering. Bij iedere willekeurige grenspost in de wereld zou hij direct worden aangehouden. Misschien is dit een goed moment om de Australische autoriteiten op de hoogte te stellen dat we hier in de rustige gezinswijk Subiaco een voortvluchtige verdachte van een moord hebben getraceerd. De agenten blijken overigens door Dan zelf te zijn gebeld. And we like to have a talk with him. Because he is a suspect in a murder case in Honduras and South America, and he left the country when he was a suspect, and he wasn't allowed to leave the country. He is on Interpol. En als we uitleggen waarom we Dan willen spreken en dat we verder geen kwade bedoelingen hebben, zijn de agenten bereid om Dan alsnog te vragen ons te woord te staan over de dood van Mariska. Maar het is te vergeefse moeite, zo blijkt als de twee na enkele minuten weer naar buiten komen. What are the results? Basically, all we're here to do is keep the peace at the moment. That may change depending on what our sergeant says when he comes down here. But just for now, just relax. We're waiting for your sergeant. Our sergeant will come down here. Okay. He'll be able to guide us with regards to. So he persisted in not wanting to talk to us. No, doesn't want to talk to you. Doesn't want anything to do with you. All right. Okay. Enkele minuten later komt de opgeroepen sergeant polshoogte nemen. Misschien weet die wel wat hij met de situatie aan moet. Misschien gewoon de moordverdachte aanhouden die internationaal gezocht wordt en die hier door zijn eigen telefoontje op een presenteerblaadje wordt aangeboden. Na enig overleg volgt een tweede bezoek aan Dan. De politiechef vertelt ons iets verderop wat de stand van zaken is. So complicated. Well, we rang Interpol, rang Federal Police. Obviously, there is that warrant, you know, Honduras. Yeah. But there's no extradition orders. So there's nothing you can do, although the guy is a suspect of a murder case, and he left the country without notice, and when he was ordered to stay there. Yeah, we've got processes in place. Australië heeft een speciale wet waarin eigen onderdanen worden beschermd en niet mogen worden uitgeleverd aan andere landen. In plaats van opgepakt wordt de voortvluchtige moordverdachte Dan Ross dus hier door de Australische politie in bescherming genomen. Sterker nog, als de agenten na een kort gesprek met Dan weer naar buiten komen, worden we met een smoesje weggeroepen. We moeten voor de tweede keer onze personalia opgeven. En juist als we dat aan het doen zijn, gaat Dan er opeens vandoor. Toeval? Of is dit een afleidingsmanoeuvre door de Australische politie, die Dan niet oppakt, maar juist helpt om snel weg te komen? Onze cameraman is echter nog door niemand gezien en hij zet de achtervolging in. Als Dan nu uit zicht verdwijnt, is de kans waarschijnlijk verkeken dat we hem nog over de dood van Mariska kunnen spreken. Dan lijkt niet echt doelgericht naar een adres te gaan. Hij rijdt kriskras door de stad. Maar uiteindelijk verliezen we hem toch uit het oog. Zijn we hem daarmee voorgoed kwijt?
Terwijl wij druk in het gesprek zijn met de politie, gaat Dan er vandoor. Onze cameraman volgt hem, maar verliest hem uiteindelijk uit het oog. Zijn we Dan Ross daarmee voorgoed kwijt? Even mee te praten, maar dat hij gewoon ieder contact uit de weg gaat. Helemaal niet eens wil luisteren naar ons. Ja, dat vind ik toch heel gek. En ja, in plat Nederlands gezegd. Het getuigt van een soort klootzakkenmentaliteit. Want hij heeft natuurlijk ook die Jissou gewoon laten barsten daar. Die zit in de cel om wat er in zijn slaapkamer is gebeurd. En daar trekt hij zich niks van aan. Zolang we Dan niet spreken, blijft het duister wat er in de laatste uren van Mariska's leven is gebeurd. Kloppen de bevindingen in het sectierapport dat Mariska door verwurging om het leven is gebracht of niet? Na ons bezoek aan het gerechtelijk laboratorium in Honduras twijfelen we sterk aan de professionaliteit waarmee de sectierapporten zijn opgemaakt. In Nederland hebben we alle gegevens en de foto's opnieuw aan forensisch deskundigen voorgelegd. Eerder riepen we al de hulp in van het bureau Independent Forensic Services op de Veluwe. Maar na onze reis naar Honduras hebben we nu ook het onderzoeksbureau Verilabs ingeschakeld voor een second opinion. Forensisch patholoog Frank van der Goot mailt tijdens ons verblijf in Australië zijn rapport. En hij komt met enkele andere, nieuwe interpretaties die mogelijk een ander licht op de zaak kunnen werpen. Van der Goot stelt dat op grond van de aangeleverde gegevens geen anatomische doodsoorzaak kan worden gesteld. En dat de bevindingen in het sectierapport niet specifiek zijn voor het overlijden ten gevolge van verstikking door geweld op de hals en niet specifiek voor diffuse hersenschade als gevolg van geweldsinwerking op het hoofd. Met andere woorden, deze patholoog, een man die jarenlang bij het Nederlands Forensisch Instituut heeft gewerkt, vindt in het sectierapport geen overtuigende aanwijzing dat Mariska hard op haar hoofd is geslagen en daaraan is overleden. En ook niet dat zij is overleden door verwurging. Iets waar wij zelf ook al onze twijfel over hadden. Hij zegt uitdrukkelijk zelfs dat het ook door een val veroorzaakt zou kunnen zijn. En hij vindt de omschrijving van het halsletsel vindt hij te vaag. Daar kan hij eigenlijk niks mee. Dat is wat wij ook wel een beetje hebben gezegd. De patholoog komt daarnaast met nog een ander scenario voor het verhaal van Dan en Jissou dat Mariska die nacht plotseling onwel werd. Welzicht. En wat natuurlijk heel belangrijk is in zijn rapport is dat hij nog met een soort alternatief scenario komt. Hè? Dat is de ontstoken hartspier. Dan is het dus geen ongeluk. Dan is het geen misdrijf. Dan is het een min of meer natuurlijke dood. Van der Goot houdt er rekening mee dat Mariska mogelijk last had van een ontsteking aan de hartspier. Ik heb er wel van gehoord dat inderdaad. Een aandoening die iemand ongemerkt kan hebben en die bij jonge mensen in combinatie met fysieke inspanning en gebruik van amfetamine en alcohol plotseling op kan spelen en uiteindelijk tot een hartstilstand kan leiden. Zou je dat nu nog kunnen zien? Het is een theorie die ons niet als onmogelijk in de oren klinkt. Mariska had in de dagen voor haar overlijden een duikcursus gedaan. En daarmee had ze dus een voor haar ongebruikelijke fysieke inspanning verricht. Bovendien verklaart een reisgenote dat ze na haar laatste duik klaagde over benauwdheid. Ze had daarnaast die avond enkele glazen Bacardi Cola op en in haar lichaam is volgens de sectie amfetamine aangetroffen. Hoe ze deze drug binnen heeft gekregen is nog altijd een raadsel. Ze stond niet bekend als een meisje dat drugs gebruikte. Integendeel. Maar als de theorie van patholoog Van der Goot klopt, zou dit kunnen betekenen dat Mariska niet het slachtoffer is van een misdrijf, maar van een tragisch ongeval. En dat zij die nacht onwel is geworden als gevolg van een falende hartspier. Dat zou betekenen dat Jissou Han inderdaad onschuldig vastzit. Maar hoe zit het dan met die amfetamine? Heeft Dan hierin dan wellicht een rol gehad? Heeft hij haar ecstasy gegeven of, zoals haar vader denkt, haar ongemerkt gedrogeerd, waardoor zij onwel is geworden? Of is er helemaal geen sprake van amfetamine? Want niet veel later krijgen wij van de vermaarde forensisch toxicoloog professor Dr. Donald Uges van het Universitair Medisch Centrum in Groningen
de volgende e-mail hierover binnen. Hij stelt erin dat het regelmatig voorkomt dat de amfetaminetests tijdens secties vaak zeer dubieus zijn en regelmatig een vals positieve uitslag geven. Met andere woorden, de test laat amfetamine zien terwijl het helemaal niet aanwezig is in het lichaam. U gesteld, het feit dat er in het sectierapport van Mariska Mast geen gehalte kon worden genoemd, zegt mij genoeg. Ook op dit punt zou het sectierapport dus onbetrouwbaar zijn. Hoe dan ook, er blijven genoeg redenen om Dan eens aan de tand te voelen, maar uitgerekend hij wil niet met ons praten. En dus kunnen we niet nagaan in welke staat Mariska vlak voor haar overlijden verkeerde. En of de symptomen overeen zouden kunnen komen met de verschijnselen die men krijgt bij een falende hartspier. En we kunnen zo ook niet vaststellen of hij misschien toch iets te verbergen heeft. Of zijn verhaal toch op belangrijke punten niet strookt met dat van Jizo. Het is dus van groot belang dat we toch nog met Dan kunnen praten. En daarom doen we nog een ultieme poging. Peter heeft voor Dan een brief opgesteld waarin hij uitvoerig uitlegt wat het belang is dat we hem toch nog spreken. Als we de brief bij Dan in de bus willen gooien, krijgen we het vermoeden dat Dan toch weer thuis is. En daarom kloppen we toch nog even op de deur. Dan is inderdaad thuis, maar hij reageert agressief. Dan, can I please give you this letter? Hey, you're trespassing. Get off my property. The police are on their mind. We only want to hand over. I want to give you a letter, Dan. Why are you so afraid? Why are you panicking? You're trespassing. Get off my property. Het is duidelijk. Dan wil helemaal niets met ons te maken hebben. Hij sluipt naar zijn balkon en probeert ons op de foto te zetten. Maar hij wil niks zeggen. Niet om de familie van Mariska tegemoet te komen, zelfs niet om een brief in ontvangst te nemen. En ook niet om met zijn verhaal Jizo te helpen, die notabene al een jaar vastzit in Honduras, alleen maar omdat hij die nacht Mariska mee naar huis nam. En dan, als we voor het huis even een nieuwsgierige buurvrouw te woord staan die zich afvraagt wat er aan de hand is op nummer 52, komt inderdaad weer een surveillancewagen van de politie polshoog te nemen. Weer heeft Dan gebeld. Hallo. Een woman could be in danger. Ja, of course. Ja. Hallo. How are you? I'm fine, thank you. Very good, thank you. We've just had a complaint about you guys being here. So we see. She's the neighbor. Okay. So you obviously know that that's the property boundary there, and that you can't go onto the property at all, private property. But is it in the Australian law that you that it's forbidden to hand somebody over a letter or to ring ask the some bell. Questions or ring the bell? Is that against the law? Well, it is if you enter the. En wat er dan gebeurt is verbijsterend. Terwijl we slechts een brief wilden afleveren, worden we nu door de Australische politie gesommeerd om te vertrekken bij de woning. And you've been advised that you're not welcome there. And I'm sure the last thing that you want us to do is arrest you, because that's what we will do. If you go onto the property. It's also a criminal offense to leave the country when you're a suspect of a murder case. And that's what he did. Okay. What he's wanted by Interpol, sure. This guy. Yeah. Dit gebeurt terwijl we helemaal niet op Dan's erf staan, maar gewoon op straat. De openbare weg. Maar voor de politie is ook de straat taboe. Sterker nog, we mogen ons zelfs in de hele wijk niet meer vertonen. I order you to leave unit 352 Bedford Avenue, Subiaco, which is this premises here, whichever one it is. This one. Go beyond 500 meters from this premises. In een restraining order die we krijgen opgelegd, stelt de politie dat we op afstand moeten blijven. Binnen een straal van een halve kilometer van zijn huis. Dit is de wereld op zijn kop. 2 jaar na de dood van Mariska sporen we de man op die hiervoor verantwoordelijk wordt gehouden. Als we dan eindelijk bij hem voor de deur staan om gewoon een paar vragen te stellen, wordt hij ineens in bescherming genomen door de Australische politie. Peter stelt zich principieel op. We staan op de openbare weg. We kwamen slechts een brief afleveren.
We hebben Dan niet gehinderd, we hebben hem niet aangeraakt en nergens van beschuldigd. We hebben alleen maar aangebeld en stonden op de stoep niet eens op zijn erf dus te wachten. Er zijn geen klachten van de buren, dus wat is het probleem? We zijn journalisten en gaan ervan uit dat je in een vrij land als Australië wel bij iemand aan de deur mag komen. En dan, terwijl de gezochte Dan Ross veilig in zijn woning zit, worden Peter en zijn collega Chantal van Schuilenburg ter plekke aangehouden. In that case, I'm placing you under arrest now, sir. Breaching move on those. Come in here, please. Do me a favor and empty your pockets. Collega Kees van der Spek is wijzelijk bij tijd vertrokken om onze cameraman, die nog niet is ontdekt, bij te staan. Peter en Chantal moeten al hun persoonlijke bezittingen direct inleveren. Ze worden in twee verschillende politieauto's meegenomen naar het plaatselijke bureau. Even denken we nog dat het niet zo'n vaart zal lopen, maar het blijkt de Australische politie serieus. Peter heeft op dat moment zijn microfoontje in het politiebureau nog om. And then what will happen is you will be arrested and you'll be kept in custody until you go to court, which means overnight or the whole weekend. De situatie is verbijsterend. Peter en zijn medewerkster Chantal moeten de nacht in de cel doorbrengen, apart van elkaar. Met alle vernederingen die daarbij komen kijken, zoals het afgeven van vingerafdrukken en DNA, het maken van politiefoto's, zogenoemde mugshots, en een strip search, waarbij zij zich helemaal moeten uitkleden. Terwijl Peter en Chantal vanuit het politiebureau worden afgevoerd naar een huis van bewaring, het Watchhouse, komt bij de Australische media een zogenoemd persalarm over de aanhouding binnen. Journalists there, I believe, from Holland. Two of the journalists were arrested. They are faced in the East Perth lockup. I believe they have refused to sign bail, so they'll be staying in overnight and be attending court tomorrow. Het is een bericht dat de Australische pers niet laat liggen. Integendeel. A high-profile Dutch journalist detained in Perth after trying to contact a murder suspect says his arrest is an attack on free press. Peter R. de Vries is in Perth filming a documentary. He was charged after knocking on the door of a Subiaco man. They wanted to question the man about the death of a Dutch woman 2 years ago, but were charged with trespassing. De aanhouding leidt tot grote ophef en verontwaardiging in de Australische media. Zo ontstaat er plotseling onverwachte aandacht voor de zaak en voor Dan Ross. Do you want to answer any questions at all? The 31-year-old is believed to... En binnen mum van tijd wordt het huis van Dan in de wijk Subiaco nu belegerd door Australische journalisten. Want ook de Australische pers zet vraagtekens bij het feit dat een voortvluchtige moordverdachte door de politie in bescherming wordt genomen. En zo is Dan Ross met het bellen van de plaatselijke politie in zijn eigen zwaard gevallen. De volgende ochtend verzamelen cameraploegen zich bij het huis van bewaring, waar Peter en zijn collega naar verwachting weer zullen worden vrijgelaten. Maar dat moment laat nog even op zich wachten. Binnen moeten Peter en Chantal eerst voor een rechter verschijnen. Peter vindt dat hij niets verkeerds heeft gedaan en wil graag een toelichting geven. Maar zonder Peters standpunt aan te willen horen, hamert de rechter de zaak af. Er zal later die week een nieuwe zitting volgen bij de rechtbank in Perth. Na een lange nacht in het huis van bewaring, waarin Peter en zijn medewerkster geen oog hebben dichtgedaan, worden ze onder uitgebreide belangstelling van de Australische pers weer vrijgelaten. I think I'm just doing my work. And this guy ran away for the police and for the Justice Department in Honduras, where he had to stand trial. De aanhouding is ook in Nederland niet aan de aandacht ontsnapt.
Maar belangrijker vind ik eigenlijk nog dat onze gevangenschap ervoor heeft gezorgd dat er veel aandacht in de Australische pers is. Via de telefoon en Skype geeft Peter het ene na het andere interview. Nou, en dat is natuurlijk heel belangrijk, want die voortvluchtige moordverdachte... Tot het moment dat de zaak voor de Australische rechter komt, mogen we onder geen beding in de buurt van Den Ross komen. Op weer een overtreding staat een hoge boete en een langere celstraf. Het maakt het voor ons onmogelijk om Den Ross nog eens op te zoeken. Het lijkt er dus op dat Den Ross in ieder geval van ons af is. Wij kunnen hem niet meer benaderen. Het nieuws over onze aanhouding heeft binnen enkele dagen ook Honduras bereikt. En daar is men maar al te blij dat de voortvluchtige Den nu eindelijk is getraceerd. Mogelijk dat de Hondurese autoriteiten door het traceren van Den Ross nu actie kunnen ondernemen en hem wellicht door de Australische politie kunnen laten horen. Het is 3 dagen na onze aanhouding als Peter voor moet komen bij de rechtbank van Perth. Peter wil de rechter uitleggen dat hij niet schuldig is aan een strafbaar feit, maar juist een voortvluchtige moordverdachte heeft opgespoord. En dat het in zijn ogen de omgekeerde wereld is, dat hij als misdaadjournalist die gewoon zijn werk deed in de cel wordt gegooid, terwijl Den in bescherming wordt genomen. Hij heeft een uitgebreide pleitnota geschreven waarin hij wijst op de grondbeginselen van de persvrijheid en nog eens uitlegt dat Den Ross als voortvluchtige moordverdachte moet kunnen accepteren dat er op een dag een journalist op zijn stoep staat. Maar weer wordt Peter de mond gesnoerd. Hij mag niets zeggen. Het is een rechtsgang die ons in Nederland totaal onbekend is. Na nog geen half uur staan we weer buiten. De hele zaak zal binnen enkele weken opnieuw voor de rechter komen. Maar willen we dit wel afwachten? Of is het de moeite waard om hiervoor helemaal terug te komen? Ons punt is wel gemaakt, vinden we. En ons werk zit er hier eigenlijk op. De zaak Mariska Mast staat nu in Australië ook op de kaart. Den Ross is opgespoord en geconfronteerd. De pers, politie en politiek gemobiliseerd. We nemen een boete voor lief en gaan naar huis. Tijd om de balans op te maken. Wat zeggen onze bevindingen nu over de schuldvraag en mogelijke toedracht? Is de dood van Mariska Mast een misdrijf gepleegd door Den Ross en Yisu Han, of zijn zij slachtoffer van een dwaling? Op papier leek het een jaar geleden, toen we aan ons onderzoek in Amsterdam begonnen, een uitgemaakte zaak. Moord, zeiden de documenten. Den Ross was de dader en zijn vlucht een bekentenis. Uitgangspunten die door Mariska's nabestaanden uiteraard werden onderschreven, want zij moesten uitsluitend op deze informatie afgaan. Peter had na lezing van het dossier al twijfels, met name over de rol die verdachte Yisu dan had moeten spelen. Nergens stond ook maar een begin van wat haar betrokkenheid en de schuld moest inhouden. Maar er waren meer vreemde aspecten. Zo bestonden er bijvoorbeeld 2 sectierapporten met verschillende doodsoorzaken. We vonden talloze aanwijzingen dat de sectie ondeugdelijk en onvolledig is geweest en dat er voorbarig harde conclusies zijn getrokken, waardoor iedereen klakkeloos uitging van moord. Sterker nog, het lijkt er heel erg op dat de diverse instanties elkaar napraten en, erger nog, elkaar van dienst willen zijn met zogenaamd nieuwe belastende bevindingen. Het was toch moord? Nou, dan is het ook moord. U vraagt en wij draaien. Die houding. Uit de sectie op Honduras is niet gebleken of aangetoond dat Mariska werkelijk is gewurgd, hoewel dit wel in de rapporten is gesteld. Ook over de aangetroffen amfetamine kan men niets feitelijks rapporteren. Niets over de hoeveelheid en frequentie van gebruik. Forensisch toxicoloog Dr. Uges wijst erop dat dit soort amfetamine-testen tijdens een sectie vaak een valse, onjuiste uitslag geven en niets zeggen. Er moet zelfs worden betwijfeld of er wel echt een volledige sectie heeft plaatsgevonden.
Nederlandse deskundigen onderschrijven deze visie. Uit ons onderzoek ter plaatse bleek bovendien dat het goed mogelijk is dat Mariska in de badkamer al eerder verwondingen heeft opgelopen voordat zij naar buiten viel. Tevens kwam uit interviews met betrokkenen naar voren dat belastende verklaringen ontzenuwd konden worden. Dit geldt voor het schoonpoetsen van het appartement en het wissen van sporen erin, maar ook voor de rol van de duikschool die ervan werd beticht dat men Den had geholpen op zijn vlucht. Medeverdachte Yisu Han, die werd neergezet als een geslepen femme fatale, bleek in werkelijkheid een timide, preuts meisje dat er geen enkel belang bij had om Den te beschermen. Ze kende hem nauwelijks en haar verhaal over de gebeurtenissen die nacht is standvastig en geloofwaardig. Justitie heeft nergens kunnen aantonen dat zij in de gebeurtenissen een hand heeft gehad of Den heeft geholpen. Ook nu zij al een jaar vastzit en Den spoorloos is, volhardt zij in haar versie, terwijl zij door Den te belasten haar eigen rol zou kunnen minimaliseren. Peter gelooft in de onschuld van Yisu en als er dus een misdrijf is gepleegd, betekent dit dat Den dit alleen heeft gedaan, zonder dat Yisu, die ook wakker is geweest, daar iets van heeft gemerkt. Maar is dat wel aannemelijk? Yisu zag Mariska flauw vallen en toen zij bijkwam heeft Mariska niets gezegd over handtastelijkheden of ongewenste avances van Den. Dan zou hij dus na dit incident iets moeten hebben gedaan. Maar Mariska was gewond en voelde zich niet goed. Niet bepaald omstandigheden waaronder je agressief wordt tegen zo iemand en die je dan in die weerloze situatie verder molesteert, terwijl Yisu een kamer verderop ligt. Bovendien hebben Den en Yisu tot het laatst toe geprobeerd om Mariska te reanimeren. En terwijl ze nog leefde, in vliegende vaart naar het ziekenhuis gebracht. En als je iemand net hebt proberen te vermoorden, is het natuurlijk niet logisch dat je diegene dan opeens uit alle macht probeert te redden, met het risico dat ze bijkomt en een zeer belastende verklaring tegen je gaat afleggen. Natuurlijk, Dan's vlucht is verdacht. Maar is het inderdaad een verkapte schuldbekentenis? Of zit er iets anders achter? Den is een week vastgezet op een plek waarvan iedereen zou proberen er zo snel mogelijk weg te komen. Dat vluchtverhaal is ter plaatse in een wat ander daglicht komen te staan. Is Den de moordenaar die de Hondurese justitie van hem maakt? Of heeft hij Mariska hoogstens een ecstasypil gegeven? De amfetamine in haar bloed. En werd dat haar fataal? Juist van dit laatste staat niets vast. Er is niemand die hem ooit in de weer zag met ecstasy. Of gaat het hier om een valse uitslag? Weer een tekortkoming van de sectie? Toen we Den wilden aanspreken, nam hij de benen en belde hij de politie. Is dat omdat hij iets te verbergen heeft? Of is het de reactie van iemand die weet dat hij al 2 jaar wordt gezocht en die zich helemaal rot schrikt op het moment dat hij dan eindelijk toch wordt gevonden? Van Den Ross kun je los van de schuldvraag zonder meer vaststellen dat hij, gezien zijn houding tegenover Yisu en tegenover de familie van Mariska, zich zeer egocentrisch en uiterst gevoelloos heeft gedragen. Is Dens houding nu tegenover Peter een logisch gevolg van die karaktertrek? Wil hij gewoon met rust gelaten worden en niet herinnerd worden aan die week in die vreselijke Hondurese cel, terwijl hij natuurlijk weet wat hem door de internationale signalering door Interpol nog boven het hoofd hangt? Als dit allemaal zo is, dan dringt zich een nogal schokkende conclusie op. Dan moet worden aangenomen dat de kans erg groot is dat Yisu Han en Den Ross beiden volkomen onschuldig zijn en dat ze samen 2 jaar geleden niets anders dan hun uiterste best hebben gedaan om de stervende Mariska te redden. Maar dat betekent ook dat justitie en politie op Roatan het bij het verkeerde eind hebben.
dat Yizhu al die tijd onterecht vastzit. Dat Dan Ross al 2 jaar onterecht internationaal gesignaleerd staat met alle stress die dat voor hem tot gevolg heeft. Het betekent ook dat Mariska's familie al 2 jaar in de rotsvaste overtuiging leeft dat hun oogappel op brute wijze is vermoord, terwijl het een ongeluk was. Een paar weken na onze reis naar Australië is er opeens nieuws vanuit Roatan. Nieuws dat onze overtuiging van een justitiële dwaling bevestigt. Yizhu Han moet op 14 oktober op Roatan voor de rechtbank verschijnen. Er wordt een groot aantal getuigen gehoord, waaronder medici, politiemensen en getuigen rond de plaats delict. De officier van justitie eist 15 tot 20 jaar celstraf. Maar Yizhu's advocaat lukt het nu de rechter op andere gedachten te brengen. Hij wijst op alle hiaten in het onderzoek en roept een aantal getuigen op die het verhaal van Yizhu aannemelijk maken. Die maandag, 16 oktober jongstleden, velt de rechter op Roatan zijn oordeel. Yizhu Han wordt vrijgesproken van iedere betrokkenheid bij de dood van Mariska Mast. Een jaar onderzoek en tienduizenden kilometers verder lijken langzaam de puzzelstukjes in elkaar te vallen. Is Mariska Mast vermoord? Nee, zeer waarschijnlijk niet. Ze werd onwel, maakte een ongelukkig geval en stierf terwijl Yizhu en Dan haar probeerden te redden. Een ontluisterende conclusie voor hen die rotsvast overtuigd zijn van een moordscenario. Maar waarschijnlijk wel de enige conclusie die recht doet aan alle betrokkenen. Inclusief Mariska zelf, die mogelijk nog net bewust meemaakte dat Dan Ross en Yizhu Han haar leven probeerden te redden. Ja, ik ben me ervan bewust dat dit een conclusie is die hard aankomt bij de nabestaanden van Mariska, haar ouders en zus. Hen is immers vanaf het begin door de politie in Honduras voorgehouden dat het om een misdrijf, moord gaat. Met die ogen hebben zij alle feiten en gebeurtenissen de afgelopen 2 jaar dus ook bekeken en beoordeeld. En laten we wel zijn, er waren natuurlijk ook omstandigheden die in de richting van moord wezen. Het is voor hen moeilijk om daar nu ineens afstand van te doen. En natuurlijk, ook ik ben er niet bij geweest toen Mariska om het leven kwam. Het is en blijft een kwestie van feiten wegen en interpreteren. Sommigen zullen het misschien niet met mijn oordeel eens zijn en op grond van diezelfde feiten tot een andere afweging komen. Dat kan. Maar we hebben uitputtend onderzoek gedaan. Kosten nog moeite gespaard, iedereen gesproken, alles gezien. En we hebben diverse gerenommeerde deskundigen voor en achter de schermen geconsulteerd. En de slotsom daarvan is dat ik zeg dat de kans veel en veel groter is dat Mariska Mast door een fataal ongeluk om het leven is gekomen dan door moord. Gepleegd door Yizhu Han en Dan Ross. Een gerechtelijke dwaling lag in deze zaak op de loer. Maar gelukkig is Yizhu Han onlangs vrijgesproken. En terecht. Margriet, de moeder van Mariska, liet ons deze week het volgende weten. We wilden de waarheid. En als we de uitzendingen bekijken en zien in bijvoorbeeld welk ziekenhuis Mariska terecht is gekomen, is die waarheid hard. We geloven al 2 jaar in een misdrijf. En ook al blijkt nu dat het forensisch onderzoek niet is zoals het had moeten zijn, dan zijn we toch niet ineens overtuigd van een ongeluk, aldus de moeder. De familie wil daarom een nieuwe sectie, ruim 2 jaar na Mariska's dood, gedaan door een Belgische expert. Deze sectie zou mogelijk nieuwe inzichten kunnen verschaffen over de verwondingen in de hals van Mariska, die in het Hondurese sectierapport wel zijn genoemd, maar niet feitelijk zijn beschreven of gefotografeerd. Omdat het lichaam van Mariska voor de overtocht naar Nederland is gebalsemd, is er een kans dat een nieuwe sectie nog nut heeft. Zo blijft de deur dus toch nog op een klein kiertje. Als de sectie tot nieuwe of andere inzichten leidt, hoort u daar in een latere uitzending ongetwijfeld meer over. Daarmee zijn we aan het einde van ons internationale drieluik over de dood van Mariska Mast gekomen. Volgende week zijn we er weer. Maar dan met een mysterieus moorddossier van eigen bodem.
En in de tussentijd kunt u ons volgen via onze website www.peterrdevries.nl of via Twitter, waar u mijn commentaartjes op Peter RDV heet van de naald kunt lezen. Tot volgende week.